Het is september. Deze paling is bijna geslachtsrijp. 8 jaar geleden kwam hij als glasaal naar Nederland. Geholpen door de golfstroom legde hij toen 5000 kilometer af, nadat hij was geboren voor de kust van Florida. Na een lange reis van 3 jaar bereikte hij eindelijk de sluizen van IJmuiden. Via het Noordzeekanaal kwam hij terecht in de Nederlandse polder, waar hij opgroeide. Vandaag is een grote dag. De paling zwemt door de sluizen weer terug naar het zoute water. Hij begint aan de lange reis naar zijn geboortegrond, de Sargassozee, om daar zelf te zorgen voor nakomelingen.